wind mee buiten. Ja, heel sterk. Ja, er zijn wel foto's van knoop op 5 meter. Lijkt wel een zee. Volgens mij waait het buiten. Ik weet niet zeker, maar volgens mij wel. Het zijn goed pootjes weer. Geen handen al, hè? Nee. Jongen. Niet voorkomen hoor. Die was weer, ja. Wat een beestje weer, hè? Ja, dat ook. Wat zei je? 65 knopen! Au! Weer een 55, nog eentje van 55. 50. Au! Au! Een andere hand hoor. Komt in de 50. Kijk joh, ja, 10. Dan moet je ook laten filmen dadelijk. Dat is iets verderop. Even droog houden. Nou, dat is echt niet waar dit. Wacht van maken. Een beetje naar links. Ja, Daar gaan we dus niet doorheen. dat denk ik ook niet mee. Ja, kan niet. We moeten wel even kijken. Wat gaan we doen? We gaan even proberen aan de overkant van het water te komen. Overkant van het water te komen, maar we zitten in de auto. Ja, we gaan een stukje varen. Oké, nou doe je best. We hebben onze witstriksorthopedie mobiel rijden. Opzouten. Ja, dat was zo voor. Nou, kom op opa. Nou, we gaan ook langs toch? Oh nee, dit is gewoon te downloaden. Ja, dat is gewoon alleen nog downloaden. Ja. Oké. Nou. Hoe doen we het normaal gesproken? Arno, doe het even voor. Draai even naar opa. Dag opa! Maar ik had wel even interessant moment. Ja. Vroeger was dit een weiland. Nu is het er niet hier. Het lag trouwens hagelen en hier trouwens ook, zie je dat? Ja. Oh, wat kijk eens. Oh, helemaal waar. Ja. Nou, ja.
Ja. Wow. Super boos. Ja? Lightning. Ja, zo in de wolken. Ja. Ja. Ik laat hem gewoon een beetje knippen tussendoor. Mooi. Mooi. Bam! En die koeien. Daar van wolk gaat, daar ook een wolk tot de grond gaat.